Nou ja, ik ben heel goed voetballiefhebber. Natuurlijk, ik zie alle wedstrijden haast. Nou ja, van de Eredivisie. Oranje vind ik prachtig mooi. Nou ja, en ik dacht van, nou ja, dan maak ik het een Oranje café. We hebben met mannenmacht hebben we zitten, hebben we zien. Nou, de uitslag voelde ons een beetje aan. Prutte kansen, maar we hadden dus eigen oordeel er wel over wat we spelen, wat er uit maten en wat er in maten. En gelukkig is Mbappé, daarmee voor u, dat het heel belangrijk dat uitschakelen is. Dus ik had er grootste vertrouwen in dat we onkomende vrede bij de 3 punten pakken. Dus ja, dat is wel vrij helder voor onkomende vrede in Frankrijk. Hoe lang heeft er eigenlijk werk mee gehad, maar als het je te versieren? Oei jongen, nog vrees me wat. Ik denk, ja wat zit wijze, ik denk, nou ja, dat hele verwien dat we samen geleden. Alleen nog het droegje, dat voelde ik al. Dus ik ga een fietsje aan, ga ik een droegje wijs, mijn kacheltje jongen en blazen, dat soort dingen. Maar ik kom eruit van een 4, 6 weken, zoiets. Ja, dat is best wel een poos eigenlijk. Had je een beetje hulp gewoon? Of... Nou, in de meeste gevallen had ik alles, nou, zou ik alles ook altijd door, had ik alles zelf dingen. Alleen nog het scorebord wat achter die besteed had mijn vriendin maken. En vlagjes ophingen, dat soort dingen, boeten door. En nou ja, alles hier had ik meestal alles zelf dingen. Nou, stel dat maar eens nog één ding zegt in het Nederlands elftal. Wat zou dat wezen? Oh, dat is een ballonsje. Dat is mega. Dat is een ballonsje. Nou, ik hoop dat Ronald Koeman me een keer had. Het de paaien eruit, Veerman eruit en zet alsjeblieft Weghorst of Malen of, nou ja, wie zei er dan pingpong, heet het hier. Maar zet iedere keer in.